Ai stranan, mi mooi, sweetie kondre. Kijkers, goedenavond. Hier zijn we dan weer met ons programma Afrekenen met het verleden voor een beter heden. Ja, mijn lieve mensen, u merkt het, het gaat gestaag in politiek Suriname. De programma's die volgen elkaar op en zo kunnen we verder gaan. We hebben vandaag uitgenodigd doctorandus meester Pino Kastelen. Ik hoop dat ik het goed zeg, want deze goede man is onlangs beëdigd en geïnstalleerd als te zijn advocaat van onze Republiek Suriname. En vanuit hoofden van mijn verantwoordelijkheid als programmamaakster en van dit station wensen wij hem heel veel kracht en sterkte toe. Hij heeft een zware job op zich genomen en hij zal zichzelf moeten gaan waarmaken tussen al de advocaten die er zijn. Laten wij hem welkom heten en gefeliciteerd. Bedankt Joyce en bedankt voor de felicitaties. Zoals bekend ben ik dus reeds geruime tijd advocaat-stagiaire. Functioneren we al, maar met deze beëdiging heb je dus nu de directe verantwoordelijkheid om zelf ook te kunnen procederen. We hebben echter ervoor gekozen om deze komende maanden te blijven bij onze patroon. Ik zit namelijk bij het kantoor van de Exilos. En zal ik dus in ieder geval tot de verkiezingen, tot aan de verkiezingen toe van mei 2020, zal ik daar nog blijven. Je zegt, het is moeilijk toch dat je een job neemt van iemand. Je moet misschien voor de rechter staan om een zaak te bepleiten. Op datzelfde moment moet je op Principaluini zijn of Nigeria of Marowijnen om zeg maar de campagne te voeren. Dus we doen wel zaken, we hebben ook een paar zaken reeds in portefeuille, maar we gaan dat op een normale pit zetten, op spaar. En dan gaan we gewoon de verantwoordelijkheden die we hebben als voorzitter van de Surinaamse Partij van de Arbeid, zullen we op onze schouder nemen om dat ook te doen. We kunnen de partij en het land niet in de steek laten. Voor wat betreft de titel, het is dus meestal neem je laatste titel eerst, dus het is meester doctorandus Pino Kastelen. Maar ja, we blijven onszelf. Ja, is just the same. Maar kijk, nu hebt u een andere pet ook op, nog erbij. Is dat verenigen met uw werk als voorzitter van de Surinaamse Partij van de Arbeid? Oh jawel. Ik heb, kijk, als advocaat maak je wel het onderscheid dat je niet uitmaakt welke politieke kleur je cliënt heeft of de persoon tegen wie je moet procederen heeft. Wat van belang is het recht. Heeft de persoon, is dat de waarheid, heeft de persoon gelijk. Voor je cliënt moet je opkomen, je bent partijdig. En ik heb voor de zekerheid toch steeds bij kennismaking met de rechters, heb ik dat als een issue gehad om te vragen. En verschillende rechters hebben gezegd van, het bijt niet. En bij het laatste gesprek, of misschien moet ik zeggen het gesprek voor mijn beëdiging, heb ik dat ook expliciet gevraagd aan de waarnemend hofpresident, meester Rasoul Baks. En hij heeft dus toen ook aangegeven van, voor zover hij in het dossier ziet, is er door geen enkele rechter een aantekening daarover geplaatst. Dus is dat niet onverenigbaar. Zouden we kijken naar de geschiedenis, dan zouden we ook merken, de zeer gewaardeerde politicus Latschman, die was zelf advocaat en meester in de rechten. En dat weet niet. Je moet geen minister gaan worden. Je moet geen president gaan worden of vicepresident, want dan word je geschrapt van het tableau. Je mag niet werken bij de overheid. Maar om advocaat te zijn, dat kan wel. Of in het parlement zijn, dat kan het wel, kan je het wel combineren. Kijken we naar het jonge verleden, dan zien we dat de deken van de Bali ook in het parlement was. Ik weet niet als hij op dat moment al deken was, maar hij was in ieder geval advocaat en hij was in het parlement. En kijken we naar de toekomst, dat bedoel ik aanstaande verkiezingen, dan merken we dat waar ik dus mijn pad maak van de advocatuur, van de politiek naar de advocatuur,
zien we dat er minstens een partij is waar er een enorme toestroom is van advocaten richting de politiek. Dus het huwelijk tussen de politiek en het recht, die is dus een aloude huwelijk en die schijnt dus steeds nieuwe bewonderaars te hebben. En zo zien we dus dat een andere advocaat Pik, die bij Pro zit, die goede strafadvocaat, ik denk dat u hem ook kent, die gaat richting de politiek. Meester Siljaran, die gaat richting de politiek. Meester Nipte, als ik me niet vergis, die gaat richting de politiek. De heer Manurat is denk ik nog steeds actief in de politiek en is ook advocaat, dus het weet niet. Ja, het weet niet. Ja, het is meester Piek hoor. Oh, meester Piek, no? Ja, dank u. Ik zie dat u hem heel goed kent. Ja, kijk, het is mooi om te horen hè, dus dat advocaten zich ook ready maken. Kijk, omdat ze ook te maken krijgen. Kijk, u zit al jarenlang in de politiek en ik denk dus dat u ook al jarenlang bezig bent met uw studie. Er moet toch iets zijn geweest dat u getriggerd heeft om te zeggen, naast de politiek wil ik ook advocaat worden. Wat is dat? Nou, het is een lang verhaal, maar we gaan het kort houden. Ja, kort houden. Het is zo dus dat ik inderdaad als minister kom met heel wat bestuurlijke zaken in contact. Als parlementariër heel veel met staatsrecht en bestuursrecht en wetgeving maken van wetten. Maar toch was dat niet de aanleiding. De aanleiding was mijn derde ontslag als directeur van NVA van Beheer. Ik heb in 1998 is toen door regering Weidenbos mijn ontslag aangezet. En daar zijn we middels minister Marika tegen een verzet gegaan bij de rechter. En het ontslag werd toen niet verklaard. In 2000 kwam het vonnis uit. Maar toen moest ik minister worden. Dus ben ik in ere hersteld en is mijn contract bevroren. En moest ik dus nog 4 jaar uitzitten. In 2005 was ik minister af. Toen ging men beletten met me weer. Dus de eigen regering, minister Amafo, belette me om terug te gaan om een 4 jaar af te maken. Toen ben ik naar de rechter gegaan. We zijn begonnen met procederen, maar halverwege, toen men zag dat eigenlijk het in een nadeel zou vallen, heeft men snel, 10 uur zou het vonnis worden geweest en dag 9 uur is de brief snel gekomen van luister. Je kan je aanmelden om je jaren uit te zitten. Dus heb ik vanaf januari 2006 was ik weer in dienst en 4 jaar 2010 was mijn contract ten einde. We hebben toen verlenging aangevraagd, maar toen vond minister Rachel Apinsa dat het kort voor de verkiezing is, dus ze gaat niet tekenen. Dus is er stilzwijgend verlengd tot 2011. En midden 2011 kreeg ik dus weer ontslag op oneigenlijke gronden. En dat heb ik toen ook aangevochten en dat proces loopt nog. Maar toen ik naar minister Marika ging voor de 3e keer, toen zei ik tegen hem van mijn minister, hij leest me een voor rechtszaak, nu ben ik weer rechter nu. Toen zei hij, moet je doen. Geen grap. En binnen de partij wordt ons constant, en nu heb ik de leiding, zeg het ook aan de mensen, lifelong learning, je bent nooit te oud om te studeren. En ledigheid is dus duivels oorkussen. In plaats van stil te zitten, niks te doen, ga iets nuttigs doen. Dus toen ben ik rechten gaan studeren in 2011. En ik haalde mijn bachelorbul toen in 2013, 2 jaar hoor. En daar heb ik dus mijn bachelorbul gehaald. Eigenlijk is het een studie van 3 jaar. Maar ik had toen, ik dacht 2 of 3 vrijstellingen. En kon ik het dus in 2 jaar afronden. Heb ik in 2013 me ingeschreven voor de mastersopleiding die 2 jaar duurt. Dus heb ik in 2015 mijn masters in het recht, meesters in de rechten, heb ik toen behaald op de Universiteit. En ik ben direct richting de advocatenopleiding, dat duurt 2 jaar. En na afronding in 2018, ik kon niet direct 2015 inschuiven, de cursus was al begonnen. Dus ben ik zijwaarts ingestroomd in 2016. En 2018 is het afgerond, december heb ik toe ingediend en we zijn dus 8 augustus zijn we dan toegelaten. Ja, oké. Genoeg daarover. Dus de advocatuur gaat samen met de politiek, zoals meneer Kasselenraad zegt. Wat zegt politiek op dit moment? Kijk, we raken geconfronteerd met allerhande zaken.
zijn onlangs geconfronteerd met dat van Gros Roosevelt. En als dat nog niet genoeg is, worden we ook nog op de blacklisting geplaatst. Is dat een goede zaak voor politiek Suriname? Nu voor de verkiezingen. Het is helemaal geen goede zaak. En misschien moet ik toch terug naar de vraag waarom ben je rechtsgast of je bent nu advocaat, waarom ga je niet vol in de advocatuur? En ik heb ervoor gekozen om wat ik leuk vind. Ik vind de advocatuur leuk, gaan pleiten. Maar om dat ondergeschikt te stellen aan wat is belangrijk voor het land. Op dit moment is van belang dat we die rechtsstaat beschermen. Dat we die economie herstellen. Dat we goed bestuur terugbrengen. Het is nu van belang dat we een toekomst helpen bouwen voor jongeren. Dat we kansarmen kansen geven. Dat is een ideologische uitgangspunt. Dus hobby, plezier, pleiten, advocatuur. Ik wil het graag doen, maar het belang, business, ideologische verplichting voel ik om toch de tijd te gaan stoppen in de politiek. Want wanneer je dit soort zaken kijkt, als ik had gezien dat de politiek een rustig verloop had, er is goed bestuur, dan had ik geen behoefte. En ik denk dat is ook de reden waarom de andere advocaten niet langer aan de kantlijn willen zitten en zeggen van weet je wat, ik ga nu ook in de politiek. In plaats van aan de kantlijn te zitten en anderen beslissen voor je, anderen doen het, laat mij gaan mede beslissen. Laat me in ieder geval de mensen een alternatief bieden. Als ze voor je kiezen is punt 2. Ja. Maar dat je het doet. De dingen die u daar noemt, Joyce, dat zijn zorgwekkende zaken. Men staat er niet bij stil dat als we straks geblacklist zijn, dan kan men denken, is een ver van mijn bedshow. Maar het betekent dat geldstromen van en naar jouw land, dat die geblokkeerd worden. Het betekent dat men zelfs allerlei rekeningen kan gaan bevriezen. Dat je als land bijna een failed state wordt, want je kan niet meer met die internationale wereld mee. Wanneer het gaat om de handel, wanneer het gaat om relaties tussen banken, wanneer het gaat om overmakingen. We hebben al gezien wat het heeft betekend voor onze valutamarkt toen die 19 miljoen euro van de Surinaamse banken zijn vastgehouden door het Nederlands Openbaar Ministerie. Dus nou formeel geblacklist worden is een onding. Dus we kunnen dat niet hebben en ik vraag inderdaad dat de overheid, maar ook alle andere instituten die daar een rol in te vervullen hebben als het nou gaat om wetgeving die erbij moet komen, als het nou gaat om handhaving van bestaande wetten, als het gaat om controle en toezicht, melding van ongebruikelijke transacties, dat die instituten werkelijk doen. Ik zie dat er, ik heb in de media gevolgd dat er een hele National Risk Assessment gaande is. Ik hoop echt van ganser harte dat dat goed wordt afgerond en dat we onze verplichtingen als land nakomen en dat de overheid haar rol, welke ze moet vervullen, ook gaat vervullen. U noemde nog meer zaken in de politiek. Wat noemde u nog meer? Ja, die situatie bij Gros Roosevelt, waarbij een dode is gevallen. Dat is ook een heel ernstig incident. Dat incident heeft verschillende aspecten en facetten. En het gevaar dat we daar zien is dat onverantwoordelijke mensen het kunnen drijven in de sfeer van onderlinge rassen en etnische haat, wat verkeerd is. Maar laten we die facetten goed op een rij zetten. De mensen die daar wonen, die hebben rechten. Grondenrechten. Hebben jaren daar gewoond, zijn eerst van Stuurmer weggehaald, zijn daar geplaatst. En door speling van het lot lopen er goudaders onder hun huizen door, onder andere in hun dorpen. Ik denk dat de overheid bij het laten binnenkomen van een multinational, daar, als ze het toen nog niet hadden gedaan, moeten ze het nu wel doen. Om ook te kijken, wat is het belang van de mensen die eigenlijk daarvan leven. Dat is één aspect. Maar er zijn meerdere aspecten. Wanneer we zeggen we willen buitenlandse investeerders in Suriname hebben, dan wanneer je ze naar hier toe haalt en ze investeren miljoenen dollars,
dan heb je als overheid ook de plicht om het belang van zo'n multinational goed af te wegen en de veiligheid te garanderen. Dat je ervoor zorgt dat wie ook die investeert, in dit geval is het een buitenlandse, maar toch ook een binnenlandse investeerder zijn geweest, die geld stopt, arbeidsplaatsen creëert, ongeveer 1500 gezinnen zijn afhankelijk van broodwinning uit de goudwinning van dit bedrijf. En het zou goed zijn als de overheid dus ook dat belang. En dan heb je het belang van de werkers. De werkers zijn daar, die moeten brood brengen naar huis. Ik denk dat de overheid een oplossing moet vinden waarbij de veiligheid van die werkers gegarandeerd wordt. De veiligheid van het bedrijf, dat het bedrijf kan doorgaan met produceren, maar ook de belangen van die popknokkers, die goudzoekers. Ik denk dat praten met elkaar en juist de belangenafweging van belang is. Ik hoop niet dat wat er gebeurt, dat er een kleine groep mensen zijn die een eigen eng belang hebben en liever de multinationals zien verdwijnen en een hele scenario in elkaar zetten. Dat hoop ik niet. Want als dat het is, vind ik dat zo'n vorm van hebzucht heel ver reikt. Ik hoop echt niet, en ik wil er niet eens aan denken, dat men in een drang naar hebzucht, naar meer, dat men een 1500 werknemers hun brood op het spel zet, investeringen van investeerders zodanig kapot maakt dat andere investeerders niet meer willen komen, dat men popknokkers op een verkeerde manier inzet. Ik hoop dat niet. Ik hoop echt dat dit een incident is en ik hoop ook dat de regering haar verantwoordelijkheid op zich neemt om met alle partijen rond de tafel te zitten en een juiste en correcte oplossing te vinden. Dankjewel. Ik had nog veel meer willen vragen, maar onze tijd zit erop. Ja. We zijn ruimer over, denk ik, maar goed, met verontschuldiging. Ja, nee, maar het is heel belangrijk dat de samenleving weet wat er gebeurt in politiek Suriname en meer nog in ons achterland. Want het zijn ook onze mensen. Het zijn wel andere bevolkingsgroepen. En we zien dat mensen bewust bezig zijn, vooral in de politiek, om etnische sentimenten op te wekken. En dat is verkeerd. Laten we hopen dat zaken niet verder gaan escaleren. Het is al geëscaleerd. Laten we hopen dus dat mensen het gezond verstand zullen gebruiken en prevaleren boven alle andere zaken waarvan Suriname er beter van moet worden. En sterkte aan de nabestaanden. Lieve mensen, het was weer fijn om met u bezig te zijn hedenavond. Ik zou zeggen, een fijne kijkavond verder en tot de volgende keer. Dag. Ja. Hai strana